uiteraard. Zij speelt de moeder, de muink, zeg jij. Maar ik zeg altijd de muink. Ja, ik weet het, ze zegt dat zelf, de muink. De muink dus. En ze is echt, je wordt sprakeloos van Viviane. Ze is echt... Gisteravond heb ik gistermorgen heb ik de film aan mijn broer laten zien, die al 23 jaar in Zuid-Afrika woont. En eigenlijk niks weet. En die was... En is die even streng als mijn broer als hij dingen van mij bekijkt of beluistert? Hij is heel streng. Maar die was over Viviane, die kon er niet over zwijgen. Die zei, die vrouw, jongen, dat die dat speelt. Ja, dat is echt fenomenaal. Dan heb je... Ze was trouwens onlangs een Lifetime Achievement Award. Ja. Dan heb je Stanny Kretz. Ik moet de eerlijkheid gebiedt mij om te zeggen dat ik eerst Koen de Bouw had. Maar die zat met zoveel plannen, dan ben ik opnieuw auditie gaan doen. En Stanny, ik belde hem, ik zeg, wil je dat scenario lezen? En hij zegt, ja, geef mij 3 weken tijd. Ik zeg, oké, geen probleem. Ik stuur hem dat volgende dag telefoon. Als het moet betaal ik ervoor, maar ik zal dat spelen. Ik dacht, zo... En ik zeg, om zo te beginnen. En ik zeg, hoe komt dat? Ja, zegt hem, ik dacht, het is onmogelijk van dat boek een scenario. Veel mensen zeggen dat. Van dat boek een film maken is onmogelijk. Dus zegt hem toen ik het binnen, ik ben niet meer gestopt met lezen en ik wil. En die heeft een ongelooflijke goede auditie gedaan. Ik heb nog meerdere mensen auditie laten doen en het is Stanny geworden. Dan heb je Riek van Uffelen. Die is hier niet zo gekend. Die is vooral in Nederland gekend. Dan heb je Marie Vink, mijn dochter. Die in deze film blauwe ogen heeft, want die heeft Viviane ook. En dan heb je Flor de Cler, de zoon van Jan de Cler, de jongste zoon van Jan. En die speelt Rick in het jong. En dan Hans Kesting speelt de rol van de vriend van Jan Leerman. En dat is een Nederlander. En al de andere rollen zijn allemaal amateur. Liefhebbers, excuseer. Is amateur een fout woord? Oh, dat bedoel ik helemaal niet. Het zijn liefhebbers. Liefhebberij, dat is het mooiste wat er is. En dat is fantastisch, want daardoor krijg je zo'n accent op die 6 hoofdacteurs. Dat je, ik zeg maar wat, er zit natuurlijk een dokter, meerdere dokters in de film. Stel dat Jean Bervoets dat speelt, of Axel Dazeler, of ik zeg zomaar wat. Hè. Dan denk je, de Axel, de Jean, hup, en je scène is voorbij en je hebt het niet gezien. Dus het was heel belangrijk om daar mensen bij te hebben die... En daardoor wordt het heel realistisch, poëtisch, die hele film. Ja. Tom, is dat belangrijk voor jou dat Viviane die rol van jouw moeder gekregen heeft? Het is vooral belangrijk dat een hele goede actrice dat speelt. Zelf zegt ze dat het de rol van haar leven in een film is. Ja, ze heeft me dat zelf ook gezegd. Ja, ze heeft me dat zelf ook gezegd, schat. En dus ik heb met Viviane nu een paar keer al mogen samenwerken. Ik heb voor haar een monoloog geschreven, een heel ander project. Waar ze opnieuw zal toeren wat ze ook in het Frans gaat doen. Pleidooi van de gedoemde moeder. Ja, pleidooi van de gedoemde moeder, echt voor haar. Zij is een uitzonderlijke actrice. En ik denk dat is de eerste Lifetime Achievement Award van die organisatie van Vlaamse acteurs en actrices, acteursgilden. Dat is geen onvertogen woord, geen enkele twijfel dat de allereerste die dat zou moeten krijgen, dat dat Viviane is. En ik heb haar zo lang al mogen zien spelen, ook van een van alle de stukken die ik het meest bewonder, Who's Afraid of Virginia Woolf, speelde zij ooit vroeger Tanja van de Sande in de regie van Sam Bogaerts. Dat staat nog altijd, je kan dat nog terugvinden op het internet. Dus je weet dat het een geweldige actrice is. Maar het is ook iemand die heel erg met taal bezig is, wat belangrijk is in dit boek en in deze film. Omdat iemand die haar taal verliest en daarvoor zo expressief is en goed is met taal, dat doet extra pijn. Vertel jij ons eens in een paar zinnen eigenlijk het verhaal van het boek, het verhaal van de film, voor de mensen die het boek nog niet gelezen hebben? De film, het boek heet Sprakeloos, omdat het gaat over een zeer expressieve, absolute oermoeder met heel veel temperament, die amateuractrice is en vrouw van een slager. En die krijgt een beroerte, dat wil zeggen een bloedklotje in de hersens. In haar spraakcentrum geraakt zijnde, verliest zij de mogelijkheid om eerst verstaanbaar te praten en te begrijpen wat er gezegd wordt. En vervolgens verliest ze alles. En vervalt ze tot een akelige, verschrikkelijke stilte en takelt ze af helemaal. Een vrouw die altijd gezegd had, letterlijk tegen haar kinderen zeker, als mij ooit iets overkomt, moet je mij neerschieten of vergiftigen. En je doet dat niet. En uiteindelijk is het op het einde van het boek, en ik neem aan zeker op de film, is er ook nog altijd bij mij een basiswoede. Zo zeker tegenover mijn moeder, maar tegenover eigenlijk heel de tijd en de maatschappij waarin wij leven.
Hoe komt het dat wij zo slecht om kunnen gaan met de dood? Waarom is het een nederlaag? Waarom laten wij uitgerekend de mensen die ons het meest dierbaar zijn, maanden te lang leven? In plaats van de genadedood. Dat is nou in het Zuid-Afrika het prachtige Afrikaans, onze schitterende zustertaal. Dat is het woord voor euthanasie. Dat is een zoveel beter woord. Genadedood. Ik giel uit die genade dood. Dat is toch prachtig. Euthanasie is zo klinisch. Waarom gebruiken we ook al een klinisch woord? Angst voor de dood. Hoe kunnen we daar... En ik ben dan de zoon van de slager. Al onze huisdieren waren dood. Ik vond dat niet erg. Die hebben voor mijn opvoeding gezorgd, betaald. Dus de dood was heel automatisch aanwezig. En zelfs dan, hoe kan dat? En hoe kan iemand die zo expressief is, dat is dan meer filosofisch. De dood wil ik nog begrijpen, maar het lijden en de aftakeling. Wat een vrede straf voor iemand die zo hield van taal. Om je spraak te verliezen en niks meer te kunnen begrijpen. Waarom is dat? Dat is de kern van alle godsdiensten en van kunst. Het onbegrip daarvoor, ik begrijp dat nog altijd niet. Al die thema's samen. En het is al erg voor iemand die dat moet meemaken. Als je de zoon of de geliefde bent van zo iemand. Die de taal verliest. Voor een schrijver de bijkomende schok. En dat zit in de film. Dat zit in het scenario. Heel uitzonderlijk dat een scenario durft gaan over een schrijver. Want dat is zeer onhip en niet erg actiegericht. Niet echt filmisch. Maar dus je basismateriaal, je raison d'être, je moedertaal, letterlijk, verdwijnt voor je ogen. Is dat voor een schrijver nog erger? Ik vind dat, ja. Ik zeg dat met enige schroom, omdat ik weet dat het voor iedereen erg is. Maar voor mij, en als je het einde van het boek leest, is dat echt gewoon, van Hugo Claus inderdaad, die niet meer kon schrijven. Er was dan twijfel van, is dat wel fysiek en ook geestelijk lijden voor iemand die zo'n oeuvre heeft, die zo wil schrijven en niet meer kan. Ik kan me dat voorstellen, dat is intolerabel. Je hele levensreden, die valt weg. Ik wil nog één ding zeggen, aansluiten erop. De film eindigt niet voor niks met te zien. Misschien kan liefde maar één ding uit liefde doden. Als het gaat over euthanasie, over genadedood. En dat vond ik heel grappig dat onze Bob, mijn broer, gisteren zei van... Ineens riep hem vanuit de living, Hilde, eigenlijk gaat dat ook over euthanasie, hè, die film. En ik zei, ja, daar gaat het over. En die woede, herken jij dat ook? Zit dat ook in de film? De woede, ja. De woede kan zich ook vertalen in verlamming. En ja, dat zit er zeker in de woede, maar ook verlamming. Hij kan niet meer schrijven, omdat zijn moeder haar taal verliest. Verliest hij ook zijn taal. En hij wordt daar zot van. Hij kan niet meer spreken. Hij zegt ook, ons Greet, de zus, komt binnen en die babbelt met haar alsof er niks aan de hand is. En ik word daar zot van. Ja, dat zit er zeker allemaal in, ja. Die band met Vivian, Tom, gaat dat nog net iets verder zo? Mag ik zeggen dat die band tussen jullie alsmaar straffer wordt met dit project nog